Kerstmis 2017. Kerstmis. Je groeit erin, je groeit eruit. De kerk brengt je er naartoe, de kerk brengt je ervan af. Het is goed mis met Kerstmis. Waar is het altaar van je goede wensen? Waar kun je troost of liefde brengen? Wat moet het kind dat God wil heten? Waar zit hij in ons geheugen? Een kind kan groot of klein zijn, kan wijs zijn, een boek gelijk, zijn geschiedenis schrijvend. Waarom het licht in de duisternis? Waarom geen geboorte als een prins? Of is het dromen over waar hij vandaan komt, de weg die weg is? Wat is dan het woord geschieden, zo pijnlijk in herinnering? Waarom geen vrede binnenin? Geweten, tegenstrijdig lijdend in den beginne tot nu, vredeloos, gewetenloos, verzwijgend vertaalt de tijd verleden vrede. Als herinnering het kruis, als voltooid verleden tijd, het heden vrede. Vrede zit in alles wat je als goed hebt ervaren. Oorlog in geschreeuw om liefde tot in het 7e geslacht, van dictator tot aan het koningshuis, in families, of geweld, of macht op de buis, computer of laptop, de mobiele telefoon. Vrede op aarde een droom. Als verdragen in verdraagzaamheid, elkaar iets gunnen, niet blijkt te kunnen, in liefde de noden niet zichtbaar maken, de aarde als verloren paradijs, tot oorlog bereid, de duisternis het licht niet kan verdragen, de krachten tussen arm en rijk hun kansen wagen. Wie wil het Christuskind dan zichtbaar maken? Als in elk geloof liefde het enige is wat telt. Wie wil dan nog oorlog en geweld? Zet je gevoel van boosheid om in goede doelen. Dan zal als Gandhi de vrede aan de levensboom zichzelf doen bloeien. In voorjaar, zomer, herfst of winter worden we allemaal als kinderen, spelend met onze levensopdracht. Alle geloven op één kussen, daar komt de liefde tussen. Als dat het enige is wat telt, het rijk der hemelen werd voorspeld, wie kiest dan nog voor oorlog en geweld?